De jonge ploeg van trainer Gerald Aukers maakt een stormachtige ontwikkeling terug. Zowel op het veld als in de zeel promoveren ze naar het hoogste niveau. Op het veld staan ze zonder puntverlies op kop en ook de eerste zeelwedstrijd waar het woen. Het zelfvertrouwen is dan ook grut en de ambitie is niks minder dan de top 2 te halen. Een van de grote talenten bij LDODK is Sita Bijker, hier in balbezit. Ze speelt in Jong Oranje en scoort makkelijk. Dat demonstreert ze hier, want binnen 40 tellen is het 0-1. Ze is op 3 vliende weken scoorde ze maar liefst 8 keer en is dus van grote waarde voor dit LDODK. En LDODK begint fris onder de wedstrijd. Een jong team met grote ambities. En dat wordt hier onderstrepen door Marcus de Boer, 0-2. En het liedse gotje is dan Slijn. Maar SCO zit ook in de wedstrijd met Maarten Mol, 2 traaien en blijft in het spoor. Een van de grote pluspunten van LDODK is dat ze op meerdere schieven makkelijk scoren kunnen. Hier op een ei Sita Bijker en dan had ze binnen 4 minuten al 2 keer gescoord en staat LDODK op 4-2 voor. En SCO wordt fysiek. Hier terug Maarten Mol, de oertreding en dus de strafworp van LDODK. Ja, het zijn knokkers in Aldenholt-Peer. Maar zij moeten hier wel tasten in dat LDODK uitrent naar 5-2. André Zwart, de strafworp. En dan dit moment. Het is Sita Bijker die hier onder de koer terug het ankel gaat. Terug een hele ongelukkige botsing met Jelmer Posma. En na 5 een hele minuut met de topscoorster van LDODK eraan. Ze weet het ankel is dubbel klapt. En het is voor haar einde derby. En dat is bijzonder spietig, zelfs voor haar, maar ook voor LDODK. Maar de wedstrijd die maakt verder. En LDODK die pikt de triet dan wel weer op, want het is van grote afstand André Zwart die het verschil weer op zo'n 5 brengt. En SCO maakt het werkje om in balbezit te blijven, maar dat slaagt het je kreeg. En dan is het Timo Ruam-Sim die het heel goed gebruik maakt van deze mogelijkheid. 8-9 en het blijft een wedstrijd, maar weer die fysieke duels. En bij tijden lezen er boske mensen op het groen. Het weer bij tijden op het randje. En dan zocht Jan Tuttel dat zijn ploeg bij het skoft met Alven Jochen achter staat. En dus maakt SCO beziekje om weer aan te hekjen. Maar het is eerst toch weer LDODK. André Zwart die het eerst mist, maar dan wel de koer treft. En het verschil is 3. Tredje zien. Maar SCO groeit in de wedstrijd. Ze vechten terug en helje de aansluiting. Timo Ruam-Sim van afstand en dan is het weer 12 tredje en wordt het weer spannend. En hoe gaat LDODK dan om met die spanning? Het is in eerste instantie weer SCO en deze keer is het Maarten Mol en dan is alles weer in liekwicht. Tredje gelijk. De time-out voor Gerald Aukers en zijn jonge ploeg, want ja, hoe ga je om met fysiek geweld, met zinslag? Kom je daar heen? In eerste instantie net, want dit is invaller Frank van der Veen en die zet SCO op Santje 15 voorsprong. De wedstrijd liek draait, maar vanzelfs is LDODK nog net uitspelen. En het is de invalster Anna-Griet de Boer die met haar tweede treffer hier de stand dags weer in liegweg brengt. En met een 18-18 staan doeken we de laatste 5 minuten in. 18 gelijk, beide ploegen krijgen meerdere kansen. Dit weer het schot van LDODK en dan is er nog mogelijkheid voor 1 kans voor SCO. De laatste seconden nog 1 keer Timo Ruam-Sim, maar de bal gaat uit. Het wordt 18 gelijk en het is de eerste wedstrijd van LDODK die ze net winnen. Dit is de eerste puntverlies. Ik denk dit is welkom in de hoofdklasse. En omgaan mooi fysiek en daar op een gegeven moment toch de balans in vinden. Tijdens die wedstrijd verliezen wij al Sita Bijker. Er wordt aardig wat oorspelingen in. En uiteindelijk dan is 18-18 is prima. Ik denk dat het een echte wedstrijd weer met 2 ploegen die het vol ingang. En ik de verhouding weer jou denk ik dat de verschillen hol is binnen.